Ik droom ervan dat we in 2019 een iconisch circulair gebouw hebben staan. Iconisch omdat we maximaal gebruik hebben gemaakt van hergebruikte materialen en de laatste kennis en innovaties in dat gebouw hebben toegepast. Een gebouw waar heel Nederland van zegt van wauw, daar wil ik naartoe. Een gebouw wat ook ter inspiratie dient voor onze eigen inwoners en ondernemers die iets met die circulaire economie willen doen. En ja, dan gaan we ongetwijfeld tegen wetten en regels aanlopen. Wetten en regels die veelal gemaakt zijn in de oude lineaire economie. Maar daar moeten we juist naar op zoek gaan. Waar loop je dan tegenaan? Misschien moeten we wel bepaalde wetten en regels loslaten of anders interpreteren. En dat gaat een hele uitdaging worden. En juist daarom hebben we koplopers nodig. Koplopers die buiten de kaders durven te denken. Die echt actief willen bijdragen aan die circulaire economie. Als je zo'n koploper bent, meld je. Meld je bij de gemeente Zwolle en ik ga me maximaal voor je inzetten. Samen werken we aan een circulair Zwolle.